Op het internet verschijnen regelmatig heel straffe fanfilms. Dat zijn kortfilms die een ode brengen aan een bestaande reeks, film of videogame. Deze week ging de kortfilm Power Rangers viraal. Een nogal brute en volwassen versie van de kinderserie. De kortfilm werd met enorm veel positieve kritiek onthaald op YouTube, maar Saban, de producers van de echte Power Rangers, zijn iets minder tevreden. Zij willen de regisseur aanklagen voor rechtenschennis en het gebruik van hun personages. De maker van de film gebruikte echter geen enkel beeld van de originele serie en maakte alles volledig zelf. Gaf er zijn eigen unieke twist aan en verdient geen geld dat anders naar Saban had kunnen gaan. Dat zorgt ervoor dat deze video volledig valt onder een soort van parodie en dat is wel volledig legaal. Hopelijk laten de Power Ranger producers dit geweldige filmpje online staan. I've killed them all. Another world is ours. Rita. De eerste beelden van de Frozen-kortfilm zijn gearriveerd. Hij krijgt de titel Frozen Fever en de eerste teaser ziet er zo uit. I'm not eating cake. Olaf, it's for Anna. And it's for Anna. Wil je Frozen Fever volledig zien? Dan zal je in maart naar Cinderella moeten gaan kijken. Je kan de kortfilm namelijk enkel voor deze nieuwe Disney-langspeler bekijken in de bioscoop. De nieuwe Terminator is nog niet uit of Arnold Schwarzenegger begint al te teasen naar de 6e film in de reeks. Hij liet weten dat hij ook in het vervolg van Terminator Genesis zal meespelen met niets minder dan zijn befaamde woorden: I'll be back. Wordt het niet stilaan tijd voor Arnie om op pensioen te gaan? We zullen zien in Terminator Genesis, die vanaf juli in de bioscoop is. Ons filmnieuws sluiten we af met nieuwe beelden van de Bondfilm Spectre, waarin regisseur Sam Mendes toelicht waarom hij na Skyfall terugkeerde voor deze James Bond sequel. The reasons I'm doing the second Bond movie are the reasons I would do any movie really, which is all to do with the story. And in this movie, Spectre, what you have is a movie entirely driven by Bond. He is on a mission from the very beginning. He is on the hunt, on the trail of somebody. You don't know why, you don't know what he's doing there. And that sense that something is up is also tied to the second part of a crucial story of Bond's childhood. So once that was clear, that those huge things were on the table, I felt like I had to do it. And action. And then on top of that, I felt like I'd initiated Rafe as M, Naomi as Moneypenny, and Ben Whishaw as Q, and I wanted to tell the next stage of their stories and develop them as characters much, much more. And in this movie, in a way, they help him, and they all, in different ways, risk their careers and risk their livelihoods. And I think what's interesting about what's happened post-Skyfall is Bond is the one who has more experience than they do. And I think he's got a greater wisdom. And that's very much what the movie's about. It's about whether or not to pursue the life he's always pursued, whether he matters, and is he going to continue or not. And you'll have to come to see the movie to find out whether he does.